Gouden Dans is een project wat we in Terneuzen gaan doen. Het is een dansproject voor en door ouderen. Dus Gouden Dans is een landelijke stichting die, ik geloof wel op 34 locaties, een dansvoorstelling hebben gemaakt met ouderen. Dus het is een cultuurparticipatieproject. Dus we gebruiken cultuur als middel om mensen eigenlijk samen te brengen. Mensen elkaar te laten ontmoeten en samen een voorstelling maken in dit geval. Dus het gaat om een dansvoorstelling. Gaan ze in 15 weken repeteren samen met een choreograaf van de Stichting Gouden Dans. Gaan zij een dansvoorstelling maken over het thema Porgy en Bess. Want dat, voor Terneuzen dachten wij, dat moet natuurlijk om de muziek en het thema van Porgy en Bess gaan. En we staan hier in het Scheldetheater, want hier gaan de repetities door. En hier gaan ze uiteindelijk ook de voorstelling spelen in de grote zaal. Het doel is dat ze in beweging komen, maar ook elkaar ontmoeten. En daarbij, het heeft een beetje een dubbele laag. Het is artistiek, maar het is ook sociaal. Dus mensen komen elkaar tegen. Je komt het huis uit, je bent heerlijk bezig, je bent met cultuur bezig. De ervaring om op het podium te staan is ook echt een heel mooi moment meestal. Dus dat omschrijft het wel een beetje, denk ik. En het is op de maandagen. We starten op 8 december en graag contact opnemen met Martijn van Toonbeeld. Dan kan je dit beleven.